Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het advocatenteam van George Jamaluddin is gisteren aan de verdediging begonnen. Het pleidooi beslaat zo'n 200 pagina's. Daarvoor zijn 2 dagen uitgetrokken. Volgens de Nederlandse advocaat Stijn Franke zijn alle beschuldigingen tegen de oud-minister goed beschouwd niets meer dan speculatie. Volgens het Openbaar Ministerie heeft Jamaluddin de opdracht gegeven tot de moord op Helmin Wiels in 2013. Advocaat Franke vindt dat het OM een tunnelvisie heeft in deze zaak. Zo stelt hij dat er heel veel andere scenario's niet zijn onderzocht en benadrukt de advocaat dat Jamaluddin in 2013 al uit de politiek was gestapt en dus geen reden had om Helmin Wiels te laten vermoorden. De electorale raad heeft 20.000 rode potloden gekocht voor de komende steunverkiezingen op 30 en 31 januari. Ook zijn er evenveel stembiljetten besteld. Dat werd gisteren tijdens een persconferentie aangegeven. In 2016 kwamen er zo'n 12.000 mensen een stem uitbrengen tijdens de steunverkiezingen. Dat is tot nu toe het hoogste aantal bij dergelijke verkiezingen. Nu doen er veel meer partijen mee en vandaar is er gekozen voor een grote hoeveelheid potloden. In verband met de coronamaatregelen krijgt iedere stemmer een eigen potlood. Het is mogelijk dat de coronamaatregelen die nu gelden op Curaçao worden verlengd. Dat zei minister-president Eugène Ruggenaat gisteren. Zoals bekend geldt er nu een avondklok en gelden er ook bepaalde regels voor restaurants. Ruggenaat wil eind van de week daadwerkelijk de beslissing nemen. Hij stelde dat de ontdekking van de Britse variant van het coronavirus in Aruba mogelijk gevolgen heeft voor onze maatregelen. Een meerderheid in het Curaçaose parlement wil dat de verantwoordelijken voor het overtreden van de wet bij de verkoop van het Curaçaohuis in Den Haag vervolgd worden. Eerder werd al door de Algemene Rekenkamer Curaçao aangegeven dat de verkoop van de panden niet volgens de wet en regelgeving zijn verlopen. De verkoop speelde in 2015 toen Marvelien Wiels gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland was. De 2 coalitiepartijen MAN en PAR hebben gisteren aangegeven dat de illegale verkoop consequenties moet hebben. Ora você trein automaticamente bota em hobby hamburger. E se você gosta pão, escorre saber. Escorre isso feito. É tem hobby fibra. É tá do nabo energia beco para perder e é tem proteína para regenerar o músculo não. Panaderia Isa, para bo healthy lifestyle. Een passagier die op een vlucht van luchtvaartmaatschappij United Airlines gistermiddag aankwam op Aruba is op mysterieuze wijze overleden. Het betreft een man van 25 jaar oud op een vlucht vanuit Newark die om 3:30 's middags is geland op Reina Beatrix International Airport. De man is van Colombiaanse afkomst, maar heeft een Amerikaans paspoort. Direct na de ontdekking van de dode passagier zijn de autoriteiten op de hoogte gesteld. Het ambulancepersoneel dat ter plekke kwam constateerde toen dat de man op dat moment al 2 uur dood was. Met steun van de Curaçaose overheid wordt er dit jaar toch een Toema-festival gehouden. Het is een eerbetoon aan de afgelopen 50 jaar waarin Curaçao elk jaar een Toema-festival kende. Minister van Onderwijs, Sport, Cultuur en Wetenschap Steven Kroes maakte dit gisteren tijdens een persconferentie bekend. Muzikantenvereniging AMAC is heel blij met de steun van de overheid en benadrukt dat Toema tot het culturele erfgoed van Curaçao hoort. Marinierseenheden van Aruba, Sint Maarten en Curaçao zijn gisteren de zogeheten oefening Barracuda Warrior op Curaçao begonnen. Deze vindt plaats op het schietterrein Wakawa en duurt tot en met 2 februari. De pers mocht een kijkje komen nemen en dat leverde veel spectaculaire foto's vandaag in de extra op. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.